Riks Meijer, er zijn nog 4 ronden, 6 ronden te gaan en dat is het wat is er gebeurd? Ja, nou, het is net de bedoeling, maar mijn reden die tot niet meer. De beugel die is onder fut klapt en dan kiest hij niet meer rijden. Hoe kan dat? Ja, geen idee. Ik denk dat een boutje knapt is of zo. Het is natuurlijk volle koorden dan het normaal sprutsen op kunstdiers is. Maar ja, ik heb alles nog wel nooit shoot natuurlijk, maar nee, het is gewoon stikken. Ja, dus ook gewoon onderwijs en niet knapte er wat en hier is gelijk in de gaten dus mis? Ja, nou, ik kwam hier over de finish in, een beetje in een skirt terecht. En op zich, ja, het viel dat het wat in mijn potje vast ziet. En toen viel ik mooi mijn hand en toen kon ik de beugels in een web bewegen. Toen dacht ik, gadverdamme. Ja, dan kiest niks meer, dan is het kleerd. Nee, dat is in de kopgroep. Ja, dit moet ontzettend balen voor die wijze. Ja, dit het nog even een kimplak. Het zit alleen nog borreld in mijn hollen. Maar dit komt eraan zo wel even uit. Maar moest ik nuchter besjen, wist nooit of ik winnen kon. Maar in mijn kopgroep mooi zoals, maar deze zoals dames zie ik gewoon een hele goede kans maken. En ik viel me gewoon hartstikke goed. Dus het is echt wel, ja, dat wel even zeer. Ja, want Vlien hier wist nog tweede, dan moet dit ongelooflijk zoer wijzen. Ja, maar ik heb wel nog zo'n orendames die er in zitten die alweer ik winnen kennen. Dus dat willen we gewoon. En nou, de kopgroep wordt nou ik wel weer terug weer ompakt, dus dat is op zich dan nog daar. Maar er zitten nog zo'n dames in en die moet het maar dwan. En ik zal balen, verschrikkelijk balen. En op naar morgen en een weekend denk ik. Sterkte. Elmer Vries, lang in de kopgroep zitten, maar uiteindelijk de laatste ronde, het slag het net. Nee, ja, de laatste 3 ronden geloof ik hoorden we wel van ja, ze komen dichterbij. En als je kijkt dat de 3 sterkste ploegen in de kopgroep zitten, dan met de kopvrouw eigenlijk, ja, dan vraag je wel hoe dat kan. Maar, want wij reden ook niet langzaam, we reden echt wel door en we werkten goed samen. En, maar ja, ik heb wel echt de halve koers naast te denken, wat moeten we met dit kopgroepje? Want Voske Tamar en Mariska erbij, ja, toch sprinters. Ja, dan weet je, dan zit je echt wel een beetje in een pas, want die kopgroep is gewoon een mooie kans. Ja, want we wisten misschien zelf wel op ziek om nog een keer te ontsnappen uit de groep. Ja, dat was inderdaad een van de dingen die ik in mijn hoofd had, maar ik zat dan daar niet zo lekker meer. Ik had, zoals bijvoorbeeld Erna en Mariska overnamen, ja, dan ging mij dat wel hard genoeg. Ik denk, ja, ik kan zelf niet nog harder, dus ja, jammer dat ze dan terughalen, maar is niet anders. Ja, want hier staat viel staat op een gegeven moment onkomen. Ja, nee, wat ik zei, de laatste 3 ronden kregen we wel door dat ze steeds dichterbij kwamen. En we bleven echt wel doorrijden, dus ze kwamen toch dichterbij. En dan zit je echt van, ja, moeten we nou? Dus ja, dat is ook een beetje een zenuwsloos spelletje en dat vind ik nog wel mooi. Ja, er is achter dus toch echt jacht maken, terwijl, was het ook zo is, de sterkste vrouw je eigenlijk in die kopgroep ziet. Ja, dus dat eigenlijk, nou ja, Kenneth zat er niet bij natuurlijk en Renault niet. Dus ja, dat was dan het, maar dan hebben ze die ploegen zullen het werk die haar. Ja, die hebben goed hun best gedaan, ja. Ik vraag me af wat ze waren in de eindsprint. Ja, want uiteindelijk hebben ze net weer brons, jongen. Nee, nou ja, mij ook niet. Nee, ja, goed, maar op een gegeven moment dan heb je natuurlijk een soort werk die in die kopgroep. Ja, haast een moment handig dacht ja, je het kent. Nou, in het begin van de koers wel, de eerste helft. Maar in dat groepje voelde ik me niet heel zeker. Dus ik had nog een klein beetje de hoop dat ze ons iets eerder terug zouden pakken. En dat we gewoon voor een massasprint de andere leden van het team wat zouden kunnen doen. Maar ja, het pakt allemaal weer net wat anders uit. Ja, maar wat voor gevoel is nou waarom op deze wedstrijd? Ja, al wel tevreden. Ja, ik bedoel toch eigenlijk de hele wedstrijd in de kopgroep gereden. En, ja, meer zat er niet in vandaag. Jammer. Op naar de Wijze Zee. Op naar de Wijze Zee, ja. Dankjewel, succes. Tot de volgende keer.